Neem ik ondertussen de camera mee, want wij hadden de volgende gast al. Die zit al klaar. En daar rennen we weer in. Efficiënt. Dag Rick Schoppen, wie het hè? Ja, dankjewel. Goeiedag. Rick, hoe is het met jij? Best, heel best. Ja. Heel best. Ja. Dus hij je van alles meegenomen. Had ik al even, pak zelf even een paar van die apparaten. Ja, dat zit er daar maar net om. Dat is wat het net duur. Ja, dat komt denk ik goed. Ja, dit is meer voor wildlife, dus boeten. Ja, maar eigenlijk is het nou wel duidelijk, du bent fotograaf in hart en nieren, hè? Ja. Waar komt wij? Westerijn. Bij de Westerijn. Oh. Tjerkstraat, hè? Het Tjerkenstraat, dus eigenlijk vlakbij. Ik zit hier vlakbij, klopt. Ja, maar we de naam even onthouden. We kennen al dus wat fotograaf Broeken natuurlijk. Hè? Want het leuke is, wat, du bent wel een beetje een speciale fotograaf, toch? Ja, we doen eigenlijk alles, maar als enigste hier in de buurt doen we kinderfeestjes. Hoe komt het daar nou bij? Ja, op een gegeven moment vraag. Al die buurfamkes op de buurt, die willen al graag een feestje organiseren. En ik dacht, nou, dat kunnen wij organiseren. En wat doe je dan? Maak je dan gewoon foto's met Ben? Of, Ja, we gaan een studio achter het huis staan, van 60 meter. Die is helemaal inrichten en maljochten en alles. Oh? En we gaan een hele set van dit soort klein. Ik ga 400 setjes ongeveer. Dat is van... Hoe volle? ja, een stuk of 400 houden. Oh, 400. We gaan ze van een maatje 4 tot 4 wier. Oh, Bouke, dus die maat ik. Nou, dankjewel. Ja, maat Nou zien. ja, en Ja. zo'n kolenpak. Nou ja, dat is... dat is toen bijna niet in Hans. En bedankt. Ja. Ja, nee. Maar we gaan ze Oh, die leidt weer om. tot 2 Hier, meter. hier. Tot 2 meter. Ja, we gaan een volwassen kerel van 2 meter les niet in pak hoor. Dus we gaan ze van allemaal hadden. Hoe ben je bijkwam? Ja, boorfamkes. Gewoon boorfamkes die zijn voorbij. We eens een keer een feestje hadden, maar we weten net wat. We kennen het zwembad gaan, we kennen een bioscoop gaan, alles al een keer in. Nou, ik fotografeerde toen al skoffen, trouwerijen en ja, voornamelijk baby's en dat soort dingen en gezinsfoto's. Doe dat nog? Nog steeds, ja. Oh? Ja, wie zit alle weken vol eigenlijk. Alle weken gewoon vol. Is dit in bestaan dan? Nee, dit is net bestaan. Ik werk als IT'er, maar dit is gewoon voor weekends en jongens pakken we fotografie op. Dus elke sneur zitten wij vol. Wat wie de eerste keer dat toen een fotocamera bezig was? Wauw, dat is vreemd worden. Ik denk zingen alleen. Ja? Ja, ik fotografeer sowieso. Dit doe ik sowieso 6 hier. Zij zo niet. Ja. Jeetje, en het ben enorme lenzen wat ik zeg. Waarom is dat? Dit is inderdaad voor boeten. Daar kun je op 2 kilometer afstand een vogeltje mee spotten. 2 kilometer. Ja, ongeveer wel. Dat mag, dan kunnen we Saf hier in beeld krijgen. Nou, probeer je dat maar eens Erik met die camera. Ja, dat slag net. En dit is voor binnendoor. Dit is, je maakt knappe foto's met binnendoor. Du hast dus een hele studio haast maken. Hoe lang je dat in? Dat staat die in hast? De studio wie eerst wat lietser. Die stond er 6 jaar bij we daarmee begonnen ongeveer. En 2 jaar, 3 jaar hebben we een hele nieuwe studio te bouwen. Gewoon echt compleet nee, dat cool omdat zoveel feestjes hier is? Ja, dat cool, want we wonen uitbreiden. We wonen sowieso het huis verbouwen en ik moet een garagebox erbij hebben voor de auto's. Nou ja, toen zijn we van, hey, dat kan denk ik wat groter worden, dan heb ik een studio erbij. Jeetje, maar we wat zien, maar toen had ik wat meegenomen, hè? Dat is leuk voor de beelden, hè? Houden we wat foto's op links staan. Eerst even de pincode in. Oh nee, valt mij. Dat is altijd spannend, Zullen we eens even zien naar de Ja. kinderfeestjes. Maar we doen eigenlijk alles. Het flitst er allemachtigst hut voorbij natuurlijk, maar Even het begin op. Nou, als je dit is een... even zien hier. ja, we zitten beperkt in het hier. Er list 3000 foto's in een minuutje in. Ja. Nou, Het is wel efficiënt. Eerlijk, ja, dit is wat een famke buurs komt aan. Die komt dan normaal onzetten. Maak je eerst een paar foto's dat ze is. Gewoon om te zien wat het verschil wordt. Dan wordt ze ongelijk. Krijgt ze zijn jurk aan of zo. Je hangt tussen net bij. Nee. Maar dan krijgt ze een mooie roze jurk aan. Nou, deze heeft er een make-up vest. Hier hebben we leuk doen. En dan wordt er een foto maken. En wie doet de make-up dan? Dat doen zij zelf. Dat doe je zelf? Ja, we gaan de helft van deze tafel aan make-up staan. Maar spiegels en alles bij. En meestal binnen 12, 3 mensen bij. En mijn vrouw is er ook altijd bij. Die helpt ook wel wat. Maar het leuke eraan is die famkes van een hier zo'n 8, 9 gaan zingen. Dat die zelf make-up maken. Dat vind ik geweldig. Daar kun je in principe de hele medium bezig worden. Fantastisch, fantastisch. Nou, nog even snel een paar foto's. Ik zeg wat... Dit is hetzelfde famke in dezelfde jurk. En dan gewoon even een gag doen dat het kan. Ja. Even zien, want de groepsfoto's zijn natuurlijk het leukste. Nou ja, zaten er even op een groen lezen. Prachtige foto's trouwens, hè? Dit pakken we direct altijd even bij, even groepsfoto's. Dat vinden ze altijd het leukste. Skitterend. En meestal bent het inderdaad feestjes van 6, 8 man, soms zingen. We gaan ze ook wel eens grutter. Nou, dat is een bankje van u waar ze altijd even op mij zitten, op mij lezen. Je maakt een bankje boeten. Maar ik kan het echt wel zien dat je een behoorlijke studio hast. Want de beelden zijn prachtig, hè? Hoe is die maakt? Ja, en we gaan 60 meter. Jeetje, ongelooflijk. Rick,
Ik wil nog wel 3000 foto's in verzoeken, maar vertel even hoe kennen ze hem vinden en hoe doorstek een reclamespul dan? Ja, we hebben wel wat reclame, maar het zien we het hoeft eigenlijk net iets misbord. Want het is al je mond-op-mond reclame hier in West-Rijn en omstreken. Nou, dan ben ik klaar. Shirt al. Nee, www.rictuur.nl. Ja? Dat is dus een website, daar staat de meeste informatie wel op. Nou, op Facebook ben ik onder rictuur.nl te vinden. Daar heb ik een hele site, daar komen de meeste foto's ook op te staan. Nou ja, snow dan stof eens een keer in de krant, mijn folder of mijn squalenkrant en dat soort dingen. Wat leuk. Ja. Rick, ik wil je bedanken voor de komst in de studio. Wijs je nog even met beelden verder. En voor de rest, je maar thuis met je. Succes. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.